Plastic. Het zit in van alles. Van vochtige doekjes tot theezakjes. We komen het echt overal tegen. Wij noemen dat onzinplastic. Het is een van de grootste bronnen van vervuiling en toch wil dit kabinet er zo weinig aan doen. Veel van dit plastic wordt maar één keer gebruikt en dan meteen weggegooid. Het wordt eigenlijk helemaal niet gerecycled. Wereldwijd belandt elk jaar 9 miljard kilo plastic in de zee. Dat valt uiteen in microplastics en uiteindelijk komen die terecht in vissen, in planten en zelfs in ons lijf. Dat moet anders. Weg met die onzinplastics. GroenLinks wil plastic voor eenmalig gebruik aanpakken. En gelukkig wil de Europese Unie dat ook. Met de Single-Use Plastics Richtlijn moeten alle lidstaten vanaf 2021 hun plastic gebruik aanpakken. Goed nieuws dus, maar helaas wil dit kabinet alleen het minimale doen. Daarom komen wij met een plan, onze versnelde aanpak plastic. We leggen vast dat allerlei onzinplastic, zoals plastic confetti, onnodig plastic om groente en fruit, maar ook plastic lollystokjes, verboden wordt. Er zijn gelukkig genoeg alternatieven zonder plastic. We leggen vast dat in 2025 in totaal 20% minder plastic op de markt mag komen in vergelijking met 2017. En in 2025 moet het gebruik van plastic voedsel- en drankverpakkingen met 50% afgenomen zijn. We moeten vol inzetten op alternatieven en dat kan ook. Plasticvervuiling is een van de grootste milieuproblemen van deze eeuw. En het is aan de politiek om dat aan te pakken.